Kijkers, van harte welkom bij deze aflevering van Focus. Het programma waar de focus wordt gelegd op de activiteiten die voor u als samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus. Regering kondigt koopkrachtversterkende maatregelen aan. Restant verdragsmiddelen Nederland worden aangewend. President Santokki geeft verwachtingen komende 3 maanden weer. Maandelijks 20 miljoen US dollar beschikbaar door repatriatie. En regering is zich bewust van noden samenleving, zegt vicepresident Brunswijk. De regering heeft in de afgelopen periode reeds tal van maatregelen getroffen. Hieronder vallen de verhogingen van de algemene ouderdagsvoorzieningen, de algemene kinderbijslag, sociale voorzieningen, belastingverminderingen en de COVID-19-steun. Voor de komende 3 maanden kunnen nog meer koopkrachtversterkende maatregelen verwacht worden. We zullen als regering de komende 3 maanden ook koopkrachtversterkende maatregelen treffen. 1. We gaan in ieder geval door met het geven van financiële ondersteuning aan personen en bedrijven die geraakt worden door de COVID-maatregelen. En dat zullen we doen door belastingvermindering, maar ook het geven van financiële middelen conform rules en procedures die zijn ontwikkeld hiervoor. We hebben reeds de maatregelen al genoemd, zoals de AOV, AKB in de sociale sfeer. En op basis van analyse hebben we gemerkt dat er nog goederen zijn die extra gefinancierd moeten worden. En dat zal gelden, en dat zullen we als regering doen, door ook goedkope babyvoeding te brengen voor de kwetsbare groepen. Verbeteren van de koopkracht voor ambtenaren. En hier moet ik wel zeggen dat ik goed overleg en goede consensus nodig heb met de sociale partners, met name met de vakbonden. Welke zijn die koopkrachtversterkende maatregelen die zij willen? Want in het overleg wat we hebben tot nog toe, is er een verschil van inzicht en mening of het een longronde moet zijn, of het aanpassen moet zijn van belastingschijven, of moeten kijken naar inkomensverdeling, of moeten kijken naar andere vormen van maatregelen ter versterking van de koopkracht. Maar de regering zal wel maatregelen treffen ter verbetering van de koopkracht de komende 3 maanden. Vrijdag heb ik weer overleg met de vakbonden. En laten we hopen dat er zo snel mogelijk duidelijkheid komt welke richting wij gezamenlijk zullen opgaan. Maar het wordt tijd dat we tegemoet komen aan de werkende klasse. Het wordt tijd dat we tegemoet komen aan de ambtenaren. Ter versterken van hun koopkracht op een zodanige wijze dat het geen inflatoire werking zal hebben op de economie. Geen negatieve impact zal hebben op de koersontwikkeling. En geen negatieve ontwikkeling zal hebben op het prijzenfront. De arme huishoudens, daar is het ministerie van Sociale Zaken mee bezig om dat te finaliseren. Namelijk dat van debit cards, monikarta, om dat te intensiveren. Van het onderwijs zullen we ook het schooltassenproject initiëren, maar ook starten met schoolvoedingproject. Daarom is de minister bezig met lokale ondernemers om het juiste pakket daar te identificeren met de juiste voedingswaarde. Nood- en productiefonds. COVID-19, dat zal
constant aangevuld worden om ondernemers te beschermen. Mijn mensen, met de maatregelen die we getroffen hebben, zijn drie. De inkomstenverhogende maatregelen, de uitgavenverminderende maatregelen, maar ook het sociaal pakket van maatregelen. Die laten zien namelijk dat we een extra inkomsten kunnen binnenhalen van 6 miljard. SRD. Hiervan gaat 3,5 miljard terug naar de gemeenschap door de maatregelen die ik genoemd heb en de maatregelen die eerder getroffen zijn, als te zijn een sociaal opvang voor de personen die die steun, die opvang ook nodig hebben. President Chandrika Prasad Santokhi zegt dat de restant verdragsmiddelen die Nederland-Suriname verschuldigd is, aangewend zullen worden. Het staatshoofd zegt dat het bedrag groot 17,5 miljoen euro onder andere gebruikt zal worden voor de uitvoering van een zevental projecten. Het gaat onder andere om projecten op het gebied van volksgezondheid, veiligheid, financiën, planning en defensie. Met Nederland hebben we de samenwerking volledig hersteld, ook op diplomatiek niveau. En er worden nu afspraken gemaakt voor het uitvoeren van programma's waarvoor technische missies verschillende projecten hebben geïdentificeerd op de verschillende ministeries en binnen de verschillende sectoren. Ook voor wat betreft restant verdragsmiddelen, daar is er ook al understanding dat het aangewend zal worden voor 7 projecten. Op het gebied van volksgezondheid, veiligheid, financiën, planning en defensie. En hieromtrent gaat u binnenkort nog meer detailinformatie krijgen. Maar zeker zullen we aandacht schenken aan de senioren burgers uit het budget wat beschikbaar zal zijn van 7,5 miljoen euro. Zeker gaan we denken aan de studenten voor wat betreft studiebeurzen en financiering van studie. Zeker gaan we denken aan de productiesector, waarbij middelen gealloceerd gaan worden voor het productiefonds. En ja, ik ben blij dat de minister van Justitie en Politie hier is. De vicepresident en mij persoon hebben ons gecommitteerd dat hoofdbureau van politie moet af. Moet af. En de voorbereidingen worden al getroffen. En we zullen dat ook financieren uit deze middelen. De regering verwacht binnen afzienbare tijd een supportprogramma met het Internationaal Monetair Fonds IMF te tekenen. Dit houdt volgens president Chandrika Prasad Santokhi in betalingsbalanssteun van circa US$750 miljoen gespreid over 3 jaren. Hiermee zal de monetaire reserve weer naar een aanvaardbaar niveau gebracht worden. We verwachten een ondersteuningsprogramma, een supportprogramma van IMF. Omdat we de overtuiging hebben dat we dan in deze 3 maanden niet alleen een staff level agreement gaan hebben, maar ook een board level agreement. En dan gaat het om financiële middelen van IMF, maar ook financiële middelen van de World Bank en de Inter-American Development Bank. Waarbij we afgestapt zijn van de standby agreement en overgegaan zijn naar de extended financial arrangement, welke meer ruimte geeft aan Suriname om financiële middelen te krijgen. Niet alleen voor de centrale bank, voor de versterking van de monetaire stabiliteit, maar ook om projecten uit te voeren en projecten te financieren. Zie daar de belangrijkheid, mijn mensen, van samenwerken met internationale instituten. En ik hoop dat men begrijpt, als u extra geld wil hebben in het land, dat u met internationale instituten moet samenwerken. En als jouw schuldeisers ook eisen van jou, dat namelijk als je een herschikking wil van de schulden met hun, en ook zij eisen, je moet met internationale instituten gaan samenwerken, dan moeten we dat ook doen. Omdat wij ook nodig hebben voor die hervorming van die economie.
Niet alleen voor het geld. Natuurlijk hebben we geld nodig, ja. Maar het gaat om die hervorming van de economie op basis van een strakke discipline. Ook dat hebben we nodig. Want die schuld is te groot. 4 miljard US dollar schuld. Afgewend op 550.000 Surinamers. Deze groep Surinamers, deze generatie zal het niet alleen kunnen betalen. Hun kinderen gaan het ook moeten betalen. En misschien ook hun kinderen en kindskinderen moeten terugbetalen. En daarvoor moet je een goed herschikkingsplan hebben. Wie dat allemaal gaat doen. En dat is allemaal uitgewerkt, haarfijn, tot en met data. Komende 10 jaar in ons herstelprogramma. Hoe we dat gaan doen als land. Het is niet gebonden aan regeringstermijn. Het is regeertermijn overschrijdend. Tot 2035 kijken wij hoe dit probleem op te lossen. Dit is een erfenis wat we overgenomen hebben. En wij gaan als goede bestuurders verantwoordelijk om met het erfenis. Natuurlijk de personen die daarvoor verantwoordelijk zijn. Die moeten voor het gerecht gebracht worden. En de rechterlijke macht is bezig. Gaat u maar naar de rechtszalen. Dan volgt u al de zaken die onderzocht worden tegen personen die verantwoordelijk zijn voor die financiële chaos. Voor wat betreft de productiesector, mijn mensen, daar gaan wij als regering 40 miljoen SRD storten in het agrarisch kredietfonds. Waardoor personen geld kunnen lenen voor de productie tegen rente van ongeveer 5%. Fonds voor micro, klein en middelgrote ondernemingen. Daar storten wij 50 miljoen. SRD om kleine ondernemingen te ondersteunen. Startende ondernemingen, maar vooral tegen de achtergrond van COVID moeten ze extra ondersteund worden. Daarnaast gaan we door met het voeren van gesprekken met potentiële financierders om goedkoop kapitaal, fresh capital, aan te trekken voor uitvoering van de projecten. De retentieregeling van 30%, wat ik eerder genoemd heb, zal zorg dragen dat er 20 miljoen US dollar aan inkomsten zal zijn. Die we zullen gebruiken voor de import van noodzakelijke goederen zoals medicijnen, basisgoederen en betaling van brandstof. Door deze regeling zal de import gegarandeerd zijn van deze goederen en we zullen ook de prijzen stabiel houden. Natuurlijk zal de prijscontrole ook hierop losgelaten moeten worden. Mijn mensen, we zullen met de overige maatregelen die behoren tot het pakket van maatregelen om de koers te beheersen, trachten om die koers onder controle te krijgen. Het repatriëren van middelen verkregen door het exporteren van goederen, producten en diensten is in volle gang. Uit een uiteenzetting van president Chandrika Prasad Santokhi blijkt dat de retentieregeling ervoor zorgt dat er maandelijks 20 miljoen US dollar beschikbaar is. Deze middelen worden gebruikt voor noodzakelijke importen. Het staatshoofd doelt hiermee op medicamenten, basisgoederen en de betaling van brandstof. De retentieregeling van 30%, wat ik eerder genoemd heb, zal zorg dragen dat er 20 miljoen US dollar aan inkomsten zal zijn. Die we zullen gebruiken voor de import van noodzakelijke goederen zoals medicijnen, basisgoederen en betaling van brandstof. Door deze regeling zal de import gegarandeerd zijn van deze goederen en we zullen ook de prijzen stabiel houden.
Natuurlijk zal de prijscontrole ook hierop losgelaten moeten worden. Mijn mensen, we zullen met de overige maatregelen die behoren tot het pakket van maatregelen om de koers te beheersen, trachten om die koers onder controle te krijgen. De regering is zich terdege bewust van de problemen waarmee de samenleving dagelijks wordt geconfronteerd. Zij weet dat de afgelopen periode niet makkelijk is geweest en heeft een luisterend oor voor de kreet van het volk. De regering is bezig het land uit het diepe dal te halen en er wordt met deskundigen gebrainstormd hoe op korte termijn verlichting voor de gemeenschap te brengen. U hoort vice-president Ronnie Brunswijk. We zien dat de prijzen in de winkels stijgen. We horen de kreten, de noodkreet van de gemeenschap. Ja, VP, Asaneko Hebi enzovoort. We hebben begrip daarvoor. Deze regering is bezig om beleid los te gooien op al deze problemen. De president gaat straks dieper ingaan, maar ik moet u zeggen dat deze regering niet zit, maar wij zijn dag en nacht bezig om oplossingen te zoeken voor die armoedevraagstuk die heerst in de samenleving. Meer nog, de koers. Men houdt zich niet aan de regels. Als de regering zegt, of de centrale bank zegt, de koers is 14,28. En dan gaat mensen hun eigen koers hanteren. Wij gaan op al deze zaken gaan we beleid op loslaten en goede controle uitvoeren. De samenleving, het baart de samenleving ook zorgen dat de criminaliteitsvraagstuk is een heel hangijzer nu in de samenleving. Als je cijfermatig kijkt, dan ga je zeggen van ja, het is niet verruwd. Maar als je ziet de verruwing die er gebeurt, mensen rijden in de stad, stapt uit en we denken dat we in Texas leven. Schieten andere mensen neer. Die verruwing baart ons zorgen. Zelfs de verkeerscriminaliteit neemt toe. Mensen houden geen rekening met andere mensen in het verkeer. Men rijdt roekeloos. Kijk maar, dagelijks, bijna elke dag, weer één dode te betreuren in het verkeer. En dat moeten we niet hebben. En het lijkt of er geen beleid is. Dus vanaf dit moment heeft de minister van Justitie en Politie duidelijk opdracht gehad om op te treden, meer verkeerscontrole moet komen. Ja, dat lijkt op een Wild West. Niet alleen de criminaliteit neemt toe, maar we worden ook bedreigd door de COVID-19-pandemie. Als je kijkt, dan zijn we ook een derde golf op komst. En ook wat betreft de maatregelen die getroffen zijn door de regering, worden niet helemaal nageleefd. Dus in ieder geval, we verzoeken de gemeenschap om de COVID-maatregelen in acht te nemen, zodat wij ook ons medemens kunnen beschermen. De gemeenschap heeft het ook al zo moeilijk en die gaat veel naar het binnenland, mensen. En daar wordt er ook gezegd, kinderbijslag. We hebben al zo lang niet gehad, AOV enzovoort. De regering is nu doende om de last aan te leggen om de achterstand in te lopen. Wat betreft kinderbijslag en AKB. Voor de rest hebben we ook gezien dat de laatste dagen het binnenland is geteisterd door een overstroming. De regering heeft direct ingegrepen, hebben NCCR ingeschakeld en die hebben actie ondernomen. Zo hebben wij samen met de president gisteren een bezoek gebracht naar verschillende gebieden. In het Matawai-gebied hebben wij dan ook gesprek gevoerd met de Gramang, die het zeer op prijs stelt dat wij attentie vertoon, dat wij daarop zijn gegaan
En die mensen waren blij. Maar niet alleen dat die mensen blij waren, maar dat wij ook met hun een structurele oplossingsplan moeten gaan opstellen. Want als wij weten dat om de zoveel jaren dat er overstroming komt, moeten we voorzorgmaatregelen treffen. Zodat wanneer bijvoorbeeld het water weer komt, er is weer overstroming, dat die mensen al precies weten wat ze moeten doen. Ja? Daarvoor gaan we ook samen met de gemeenschap een plan opstellen. Wat betreft onderwijs. Onderwijs die baart ons ook zorgen. Als je kijkt naar het binnenland. Dat elke keer wanneer het schooljaar moet beginnen. Dan is onderwijs die heel laat begint in het binnenland. En zo zijn er ook beleid gemaakt. Dat wanneer de scholen in 2021-2022 moeten starten. Dat die vlekkeloos te start kunnen worden. Deze regering heeft ook gekeken naar de sociale kant. We hebben gezegd, we gaan die mensen steunen met COVID-pakketten. Pakketten, we zijn ook begonnen met het distribueren van pakketten een aantal maanden geleden. En we zien dat bij sommige plaatsen, dat wanneer je pakketten moet brengen, een pakket kost ongeveer 500 SRD. En je het naar het binnenland moet brengen, dan kom je zeker op bijna 4000 SRD voor een pakket. Dus wat de transport betreft naar het binnenland is heel duur. Wat wij willen doen is de minister van Sociale Zaken en die deskundigen hebben uitgewerkt wat we nu gaan doen. Het gaat om bonussysteem, waardoor je in de kustvlakte hier dat jij opgewaardeerd krijgt op je bankrekening, dat je zelf gaat kopen. Maar er zijn een aantal scenario's uitgewerkt en een van deze dagen zal het gefinaliseerd worden welke van deze maatregelen getroffen gaat worden. Tot zover, Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.